Nou, ik ben nou bij de Lage Weide. Vorig jaar werd alles nog hier helemaal tot op de bodem weggeslurpt. Ik heb er een beetje over geklaagd, van dat er nergens meer bloemen staan. Maar moet je eens kijken wat ik nou weer zie. Ongelooflijk, een heel veld vol bloemen. En daarvoor was het gewoon millimeterwerk. En nu helemaal vol bloemen en weet ik wat. Schitterend. Dus zo zie je maar weer. Als je ergens een lichtje op laat schijnen, veranderen de dingen. Hè? Dat verblindt licht. Dus schitterend. Moet je zien, al die mooie bloemen. En straks komen al die insecten ook weer terug. Moet je kijken hoe mooi. Oh, schitterend. Joehoe, joehoe. Moet je zien, schitterend. Oh, al die bloemen en die bijen. Zag je die bij? Dat was alweer te snel. Oh, allemaal bijen. Oh, schitterend. Echt heel mooi veld. Moet je zien. Oh. Het beste is dat je er ook niet meer doorheen loopt. Maar dat mag wel, maar... We zien allemaal bloemen. Allemaal bijen en zo. We zien... Schitterend. Dus mensen, ga klagen. Help de natuur. We zien... Hebben wij straks goedkope groentes. Of fruit bedoel ik. Dat zijn de werkers. Dat zijn onze vrienden. Moeder natuur. Daarom, christenen, wordt wakker, want wij hebben het rentmeesterschap gekregen. Bewaren en behouden. Nou, zolang je de kerk scheidt van de staat, en de staat is satanistisch, dan weet je dus dat ze gewoon alles kapot gaan maken. En ze houden elkaar allemaal de hand boven het hoofd, alleen voor het geld. Het interesseert ze niks. Het is allemaal biomassa voor ze. Dus klagen mensen, wordt wakker, moet je zien. Je beestenwerk of de natuur werkt, weet je dat? Voor iedereen, hè? De natuur is van iedereen. En het bedrijfsleven, dat zijn de vervuilers. En dan krijgen wij de schuld. Terwijl 20 jaar geleden hadden ze al iets wat tegen plastic was, wat biologisch afbreekbaar was. Nee, dat wil de consument niet. En nu is de hele aarde vervuild. Mooie boefjes. En hoe drijven al die dieren in die plastic, dit en dat. En voor een paar cent. En nu gaan we al die mensen helpen voor miljoenen, voor miljarden, voor triljoenen. En de natuur helpen we niet. Vreselijk. Vreselijk. Beetje droog hier, kun je gelijk zien. Nou, echt. Zien. Ik weet niet wat het is. Ook mooi. Hier een wespje. Een mooie haaiensoorten. Ik weet niet wat het is. Dus help de natuur, word wakker. Geef het niet aan die satanisten. De dierenbeulen. Hier, spring aan. Hup. Mooi, hè? Beetje rood heeft hij onder zich. Oh, hier, hup, weg is hij alweer. Schitterend. Dus mensen, help de natuur. Zij die ons voedt. En ook, daar zit ook nog eens de Heilige Geest in. En alles wat natuurlijk is, is verboden in hun ogen van planten. De geneeskrachtige kruiden en weet ik wat. Want kunnen ze niet patenteren. Nou, die chemische rotzooi. Want ze kunnen patenteren, dat moeten we kopen. En dat is ook nog eens slecht. En als je het niet hebt, mag je het niet hebben. En de natuur is het voor iedereen. De natuur kijkt niet naar geld. Dus. Nou. Mooi, hè. Schitterend. Al die bloemen. Dus. Ik ben niet bang voor ze. Ik ga net zo lang door met klagen. Misschien een klein boompje. Even niet maaien. Hup, klein boompje. Hup. Jezus, wat mooi. Jezus, wat mooi zeg. Jezus, wat mooi. Oh. Schitterend. Oh.
Dus mensen, help de natuur. Ook zit me in mijn eigen licht te filmen. Dat is niet de bedoeling. Dus, mensen, help de natuur. En christenen, dan laat je niet zo neppen door de laffe volk. Doei.